Goedemorgen. Goedemorgen. Maar, nu voilà. Je zit wel met 7, hè? Je hebt wel maar 2 boterhammen meegebracht. Niet zo geduldig zijn. Nou, begint dat altijd mee, 2 boterhammen. Wacht. Het zijn 2 boterhammen en we zijn... Ja, dat komt goed. Geduld, geduld. Met 7 zeker. Ja, initiatief. Voilà, ze. Voilà, ze. Vast. Ik heb te weinig vertrouwen in ik weet het. Ja, zo is dat toch, hè. Mannen in overvloed. Ja. Ja. Goh, die frikandel, dat valt ook heel hard met elkaar, hè? Maar je moet je 's morgens al niet zo druk maken, je weet het toch? Het vlees is zwak, Karen. Goh, ja, ik vergeet dat altijd, hè. Allee. Zalig zijn die hongeren, want ze zullen verzadigd worden, hè. Ja, amai.